Tussentijd kunnen wij 1 Korinthe hoofdstuk 10 openen. 1 Corinthiens 10. ...1 Korinthe hoofdstuk 10. We lezen vanaf vers 23 tot en met vers 1 van hoofdstuk 11. 1 Corinthiens 10, nous lisons du verset 23 jusqu'à le premier verset du chapitre 11. Laat ons dan opnieuw naar Gods onfeilbaar woord luisteren. Alle dingen zijn mij geoorloofd, maar niet alle dingen zijn nuttig. Alle dingen zijn mij geoorloofd, maar niet alle dingen bouwen op. Laat niemand zijn eigen voordeel zoeken, maar ieder dat van de ander. Eet alles wat in de vleeshaal verkocht wordt, zonder naar iets navraag te doen, omwille van het geweten. Van de Heere immers is de aarde en haar volheid. En als iemand van de ongelovigen u uitnodigt, en u wilt naar hem toegaan, eet dan alles wat u wordt voorgezet, zonder naar iets navraag te doen omwille van het geweten. Indien echter iemand tegen u zegt, dat is een afgodenoffer, eet het dan niet, omwille van hem die u dat te kennen gaf, en omwille van het geweten. Van de Heere immers is de aarde en haar volheid. Ik heb het echter niet over uw eigen geweten, maar over dat van de ander. Immers, waarom zou mijn vrijheid onder het oordeel vallen van het geweten van een ander? En als ik door genade aan de maaltijd deelneem, waarom word ik dan gelasterd om iets waarvoor ik dank? Of u dus eet of drinkt of iets anders doet, doe alles tot eer van God. Geef geen aanstoot, niet aan de Joden en de Grieken, en ook niet aan de gemeente van God. Zoals ik ook in alles probeer allen te behagen, door niet mijn eigen voordeel te zoeken, maar dat van velen, opdat ze behouden worden. Wees navolgers van mij, zoals ik navolger van Christus ben. Tot zover dan 1 Korinthe, hoofdstuk 10 en 11. We gaan even om Gods zegen vragen voor, ik ben eigenlijk vergeten, ik heb een blad voor onze broeder Jeff. Kan iemand dat boven voor mij nemen? Aan Jeff geven. Dankjewel, Adnan. Adnan, kun je nog een blad ook nemen? Sorry. Ik heb vragen verzet ook. Dat helpt hem ook goed te luisteren. Dus straks kan Seth vertellen alles wat ik verteld heb. Dus. Ja.
Oké, dankjewel Adnan en Hannelore ook. We gaan dan een zegen vragen voor de verkondiging van Gods woord. Laat ons bidden. Vader in de hemel, wij danken u omdat u ons uw woord gegeven heeft. Dat we daarin mogen lezen. Dat wij het mogen bestuderen en daarover mediteren en tot ons hart te laten spreken. Dat wij van u mogen leren hoe wij moeten leven tot uw eer. Heere, we willen nu samen uw woord openen. En wij vragen om uw hulp. We vragen voor de inlichting en leiding van uw Heilige Geest. De auteur, de goddelijke auteur van de schrift. En Heere, wij vragen ook voor uw bewarende hand. Onze gedachten kunnen zo gemakkelijk afgeleid worden. Help ons daarin. Help ons zien zaken van de afgelopen dagen even aan de kant te leggen en op u te focussen. Heere, help mij in de verkondiging, dat ik uw naam mag groot maken, dat alles mogen gebeuren tot de eer en de glorie van uw naam. Wij vragen het om Jezus wil en uit genade. Amen. Nu, de meeste mensen verlangen naar vrijheid. En dat zien we vanuit de geschiedenis. Denk terug aan de slogan die ontstaan is in de tijd van de Franse Revolutie. Vrijheid, gelijkheid en broederschap, zo gaat dat letterlijk. Maar we merken wel dat de vrijheid op de eerste plaats was. Ja. Denk aan een andere slogan, de vrije wereld. Nu, dat was iets eigenlijk dat gebruikt werd als een stukje propaganda vanuit het Westen in de tijd van de Koude Oorlog tussen het Oosten en Westen. Maar denk ook aan de protesten tijdens het COVID-tijdperk. Mensen beweerden, juist of niet, ja, dat laat ik in het midden. Zij beweerden dat bepaalde maatregelen een beperking waren op fundamentele menselijke vrijheden van de mens. En er zijn andere voorbeelden die we zouden kunnen noemen. Mensen hebben een interesse voor vrijheid. Mensen willen vrij zijn. Maar wie is het die de echte vrijheid geeft? Dat is de Heere Jezus Christus. Hij heeft zelf gezegd, je zult de waarheid kennen. De waarheid zal u vrijmaken, zegt hij in het Johannes Evangelie hoofdstuk 8. Hij kwam om vrijheid te geven. Maar, met een maar, dit was de ware vrijheid. Geen andere versie daarvan. Er zijn andere versies van zogenoemde, zogezegde vrijheid. Vraag misschien een kind van 8 of 9 jaren uit, wat verstaat u onder vrijheid? Oh ja, dat is om alles te eten in de hoeveelheid die ik wil. En ik mag dan zo laat mogelijk naar bed gaan en enkel naar school gaan wanneer ik dat wil. Ja, dat is misschien voor sommige kinderen tenminste een begrip van vrijheid. Nu, wij weten dat dat zou niet goed komen als dat kind die dingen zouden krijgen. Maar er zijn ook mensen, volwassene mensen, die verkeerde ideeën hebben over de vrijheid. Wat is het echt? Wel, de ware vrijheid houdt rekening met God. Dus er is een verticale visie naar boven, maar ook met de medemensen, horizontale visie.
De ware vrijheid. Dat is de titel van de boodschap van morgen. En vanmorgen, we zijn geland in 1 Korinthe hoofdstuk 10. En vanaf vers 23. We zijn bezig geweest de afgelopen weken, maanden, door deze brief te gaan. Nu, dit gedeelte hoort bij een blok. Daarmee bedoel ik een blok dat over hetzelfde onderwerp spreekt. Dat blok begint aan het begin van hoofdstuk 8, 1 Korinthe 8, vers 1. En het eindigt in hoofdstuk 11 en vers 1. En dat is de reden waarom wij ook vers 1 voorgelezen hebben vanmorgen van hoofdstuk 11. Paulus komt dan tot zijn conclusie, zijn climax voor dit gedeelte. Nu, de zaak in kwestie voor de Korinthiërs, wel ja, er waren eigenlijk meerdere zaken, maar de hoofdzaak was of zij mochten deelnemen aan afgodenfeesten in de tempel in Korinthe. Nu, sommigen hadden de redenering, wel afgoden, ze bestaan niet echt. Het is gewoon een verzinning in het denken van de mens. En ja, de godin Aphrodite, en er was een enorme grote tempel in Korinthe en ook verschillende kleinere tempels in haar eer vanuit de Griekse mythologie. En natuurlijk, ze bestaat niet echt. En dus de redenering van sommige Korinthiërs was, wel, ja, hoe kan dat kwaad dan? Neem een ander voorbeeld wat gemaakt is van de figuur van Boeddha. Nu, discussiepunt natuurlijk. Maar als je denkt, ja, Boeddha als God, nee, bestaat niet. Maar het bestaat wel in het denken van de mens. Ja, ik weet, Boeddha was een historische figuur en ja, is weggegaan van zijn vrouw en kinderen om zoveel jaren in een speellang te mediteren en tot inzichten te komen, enzovoort. Maar in wezen is hij gewoon een afgod. En ja, je zou kunnen denken, wel ja, is het zo erg als ik een Boeddha-beeld in mijn living plaats of buiten? Ja, op zich is niets. En dat is wel zo. En zo redeneren de Korinthiërs ook. Ja, Aphrodite, nee, we hebben de vrijheid in Christus. Wij kunnen de dingen doen. Wij kunnen eten van het vlees en sociale leven in de tempel en in het vleeshal, enzovoort. En zo deden ze het nu. Anderen hadden bezwaar tegen. En natuurlijk, wij beseffen, ja, die bezwaren zullen er zijn. En Paulus geeft sterk dus de raad, doe niet mee aan de afgodenfeesten in de tempel. Dat kan een andere tot zonde leiden, een andere aanstoot geven, een andere in de problemen brengen. Ook heeft u zelf geen erg in. En er was een andere kwestie, of zij vlees mochten eten dat al geofferd werd aan een afgod. Nu, ik zei dit een aantal weken terug en ik herhaal het. Soms pakt de Bijbel zaken aan die ons niet meer rechtstreeks van toepassing zijn. Maar we moeten niet dus concluderen, oh, de Bijbel is niet relevant. De sleutel, of de truc, is het principe uit te halen achter de zaak zelf. En ik ga niet veel vertellen over vlees en de afgoden die de Korinthiërs tegenkwamen of gemaakt hadden. Maar het gaat in principe hier om rekening houden met een andere. En de ware, echte vrijheid houdt rekening, jawel met God, maar ook met de naaste, met de medegelovigen in Christus. En die houdt ook rekening met de bredere samenleving en maatschappij. Wat wil ik hier zeggen?
de principes zijn belangrijk hier. Rekening houden met een andere, dat is zo actueel nu in 2023 als in de eerste eeuw onder deze Korinthiers. Rekening houden met een andere, heel belangrijk. Als een samenleving of een maatschappij te egoïstisch wordt, te op zichzelf gericht, zorgt dat voor allerlei problemen. Binnen gezinnen, binnen de samenleving, binnen alle sectoren van het leven. Onderwijs, industrie, gezondheidssector, regering, waar dan ook. Dus Paulus, hij wil een oproep hier doen. Korinthiërs, denk aan anderen. Hou rekening met anderen. Jullie hebben de vrijheid in Christus, jawel. En daarom begint hij met een uitdrukking die zij vaak zelf gebruikte. In vers 23, alle dingen zijn mij geoorloofd. We moeten dat niet begrijpen in de uiterste zin. Hij mocht zijn buurman niet vermoorden, dat is duidelijk. Alle dingen zijn mij geoorloofd. Hij bedoelt het binnen het kader waarover hij hier spreekt. Maar niet alle dingen zijn nuttig. En dan hij zegt ook aan het einde van vers, niet alle dingen bouwen op. Dus het is een appel, Korinthiërs, denk aan de dingen die nuttig zijn, denk aan de dingen die opbouwend zijn, die een andere helpen. En wees niet egoïstisch om gewoon iets te doen omdat jij zin daarin hebt. Er zijn mensen in onze tijd die leven gewoon voor het amusement. Leven de lol, soort de slogan, ja. We willen fun hebben, leuten maken, alsof dat het enigste is wat telt in het leven. Paulus, hij roept hen op om rekening met anderen te houden. Nu, ik zei ook vorige week, en ik verwijs even terug daarna naar vers 14. Hij spreekt hen aan met de woorden, mijn geliefden. Daarom, mijn geliefden, vlucht weg van de afgodendienst. Hij had hen lief. Hij wilde het best van hen. Hij was niet bezig met gewoon het wijzen van de vinger. Oh, jullie idioot, wat doen jullie nog? Hij wilde het best voor hen, dus hij maakte een appel. Hij noemt een aantal zaken. Hij wilde dat de christenen nadenken over wat ze doen. Er is vrijheid, er was vrijheid voor hen in Christus. Een afgod is niets op zich. Maar we hebben ook vorige week verteld, het probleem is als we met die zaken bezig zijn, komen andere factoren aan bod. Bovennatuurlijke factoren. Demonen, zeg maar. En ik gebruikte ook vorige week het voorbeeld van het aanbidden van Maria in de Rooms-Katholieke Kerk. Nu, wat zegt de Bijbel over Maria? Zij was een heel fijn, jonge, gelovige vrouw. Ze werd uitgekozen om de moeder van de Heer Jezus te zijn naar het vlees. En zij is opgegroeid als een gelovige vrouw, een fijn voorbeeld. De Heer Jezus had zijn moeder lief, heeft voor haar gezorgd aan het einde van zijn eigen aardse leven. De apostel Johannes moest haar in huis nemen om voor haar te zorgen. Zij was waarschijnlijk een weduwe geworden intussen. Maar al de extra's die onder andere de Rooms-Katholieke Kerk opgebouwd heeft rondom de figuur van Maria zijn nergens te vinden in de Bijbel. Zijn gewoon niet waar. En als iemand zegt, ja, ik wil toch Maria aanbidden. Wel, die figuur, die bestaat niet echt. Maar dat is geen einde van de zaak, geen einde van de discussie. Het probleem is, als we daarmee bezig zijn,
komen deze andere factoren in het spel. De bovennatuurlijke krachten, de demonen. En zij profiteren van de situatie om misleiding te brengen, mensen in de war te brengen. En ruzies te veroorzaken. Dus al die factoren zijn belangrijk. En Paulus, hij maakte dus dit appel, Korinthiërs, let op wat jullie doen. Hou rekening met een ander. Geef geen onnodige aanstoot. En hij noemt een aantal zaken, en ja, ik moet die rap even doornemen. Hij zegt eerst wel, wees eenvoudig, vers 24 tot en met 26, ik lees dat even opnieuw voor. Laat niemand zijn eigen voordeel zoeken, maar ieder dat van de ander. Eet alles wat in de vleeshal verkocht wordt, zonder naar iets navraag te doen, omwille van het geweten. Van de Heere immers is de aarde en haar volheid. Liefde voor de Heere God, liefde voor de naaste. Wees eenvoudig, hou het eenvoudig. En ik maak een beetje onderscheid tussen eenvoudig en simpel. Simpel, dat kan een beetje de verbinding hebben met simplistisch. En ja, simplistisch is het, maar wees eenvoudig. Doe niet moeilijk. Denk aan anderen. Denk aan de anderen. Denk aan het geven aan een andere. Staan we misschien niet genoeg daarmee stil, maar geven is een grote zegen. Sommigen kunnen geneigd worden om te denken, oh ja, ik moet aan mezelf denken en voor mezelf zorgen en mijn eigen zaken in orde houden. En er zit ook waarheid daarin, dat is belangrijk. Maar geven aan anderen geeft ook een zegen. Als u de tijd zou nemen, direct na deze samenkomst, en als wij iets gaan drinken, een koffie of sap of de alcoholvrije koffie, even de tijd om een luisterende oor voor iemand te zijn. Nu, misschien heeft die persoon een probleem en u wist niets van. En enkel om een luisterende oor te zijn, kunt u een grote zegen van door uw paar momenten te geven om te luisteren en te praten met die persoon. Heel eenvoudig voorbeeld, maar geven. Ons leven in feite, het bestaat uit wat wij geven. We kunnen enkel geven wat wij ontvangen hebben. We moeten van de Heer ontvangen, maar we hebben bepaalde dingen ontvangen. Ik sta hier op deze preekstoel en jullie zitten op. Dus de Heer heeft ons lichamen gegeven. En hij heeft ons een hersenpan gegeven. En hij heeft ons verschillende talenten gegeven. En die aan hem te geven en te gebruiken, dat is een grote zegen. Wees eenvoudig. Stel geen moeilijke vragen. Eet alles wat in de vleeshal verkocht wordt. Dus bedoelt hij, zoek niet daarachter. Soms als christenen kunnen wij een beetje te defensief zijn. We komen iets tegen. Iets wat wij lezen in een boek of online of iets wat wij horen en we beginnen direct vragen te stellen. En wat zit hier daarachter? Altijd achterdochtig en is dat verdacht? Paulus zegt hier bij een wezen als wij, doe het niet. In vertrouwen eet alles wat in de vleeshal verkocht wordt. Je hoeft niet te vragen, is dat vlees al geofferd aan een afgod of niet? Wees eenvoudig en geniet van Gods schepping. Laat niemand zijn eigen voordeel zoeken. En hij eindigt in dit gedeelte, vers 26, van de Heere immers is de aarde en haar volheid. Die woorden hebben wij ook vanmorgen gelezen.
Psalm 24. Alles behoort tot de Heer. Alles komt van hem. Hij is de schepper, de onderhouder, de voorziener van alle leven. Van alle leven. Alles komt van hem. En we mogen ook van dingen genieten. Van de golven op de zee, de wolken in de lucht, de bomen, de planten, de beesten. Van onze medemens. We mogen van genieten. We mogen God verheerlijken als schepper. Maar wees eenvaardig. Wees eenvaardig. Tweede, wees verstandig. Vers 27 tot en met 30. Als iemand van de ongelovigen u uitnodigt en u wilt naar hem toe gaan, eet dan alles wat u wordt voorgezet, zonder naar iets navraag te doen, omwille van het geweten. Indien echter iemand tegen u zegt, dat is een afgodenoffer, eet het dan niet, omwille van hem die u dat te kennen gaf, en omwille van het geweten. Van de Heere immers is de aarde en haar volheid. Ik heb het echter niet over uw eigen geweten, maar over dat van de ander. Immers, waarom zou mijn vrijheid onder het oordeel vallen van het geweten van een ander? En als ik door genade aan de maaltijd deelneem, waarom word ik dan gelasterd om iets waarvoor ik dank? Wat zegt de apostel hier? Als u daarachter komt, iemand zegt iets, ja, dat is vlees dat aan een afgod al geofferd is. Wel, hij zegt, wel, dan eet het niet. Maar let hier goed op in de context. Vers 27 is als u een uitnodiging krijgt van een ongelovige. Wel, ga naartoe. Het is niet zo dat christenen de roeping hebben om uit de wereld te komen of in een spelonk te gaan leven, zoals Boeddha en anderen gedaan hebben. Of in een klooster of waar dan ook, zich af te zonderen. Een ghetto-mentaliteit, sommige christenen hebben dat. En zij denken dat ze heel vroom zijn. Als ze dat doen. Als een ongelovige in de buurt is, ze lopen in de andere richting en ze denken dat dat een goede zaak is. Wel, dat is niet de bedoeling. We zijn niet geroepen om heilige Harry's of vrome Valerie's te zijn op die manier. Absoluut niet. Maar Paulus zegt, wees verstandig als je een opmerking krijgt. Iemand zegt, waarom de opmerking zou komen, dat weten we niet. Als een test. Dat gebeurt ook. Mensen stellen soms vragen om christenen te betrappen op hun woorden of op hun daden. Dat kan. Of misschien bedoelde de persoon het goed, gewoon om informatie te geven. Wel, wees verstandig. Wees verstandig, denk aan het geweten van de anderen. Maar maak het principe van de vrijheid duidelijk. Ik mag ervan eten, geen probleem op zich, maar ik zou het beter niet doen in deze omstandigheden. Dat is het kortom gezegd. Wel, wees eenvoudig, wees verstandig en wees godvruchtig, vers 31. Of u dus eet of drinkt of iets anders doet, doe alles tot eer van God. Denk aan de Heer, schepper, onderhouder, voorziener van het leven. Een Vader van de Heere Jezus Christus, die zijn leven gaf om zondaren zoals mij en u te redden. Hij biedt het leven aan, ook vandaag. Ook vandaag. Dat doet hij steeds. En er is de oproep dan dus uit dankbaarheid gedeeltelijk. Leef tot eer van hem, ook met wat je eet. Of drinkt.
Of iets anders, ja, dekt het ganse leven, ja, alles wat je doet. Alles wat je doet, zegt of denkt, doe het tot eer van hem. Wij zijn zijn schepsels, hij wil onze aanbidding, hij wil onze hart hebben. Hij wil dat wij dat met vreugde brengen en met blijdschap. Dan vers 2 en 33, wees sympathiek. Geef geen aanstoot, niet aan de Joden en de Grieken en ook niet aan de gemeente van God. Zoals ik ook in alles probeer allen te behagen, door niet mijn eigen voordeel te zoeken, maar dat van velen, opdat ze behouden worden. Wel, hij herhaalt zich voor de zoveelste keer. Niet omdat hij vergeetachtig was, het was onder de leiding van de Heilige Geest. Hij wist dat de Korinthiërs het nodig had om het opnieuw te horen. Denk aan anderen, geef geen aanstoot. Aan wie dan ook. Dus niet aan de Joden of aan de Grieken, dat wil zeggen de buitenstanders, en ook niet aan de gemeente van God, ook aan de gelovigen. Geef geen aanstoot. Nu, aanstoot is het woord hier bedoeld als iets dat een struikelblok kan zijn voor een ander, iets dat een andere doet, in zonde vallen. Het gaat niet enkel om iets dat een andere kwaad kan maken. Dat element zit voor een stukje daarin. Maar wees sympathiek. Doe niets dat een struikelblok kan zijn voor anderen, voor wie dan ook. En denk aan het evangelie. Wat is het evangelie? Dat is het goede nieuws. Het goede nieuws dat de Heere Jezus zijn leven gaf om zondaren te redden. Iedereen heeft hem nodig en de meerderheid in deze wereld, spijtig genoeg, beseft dat niet. Maar dat neemt niets af van het feit dat het zo is. Paulus schrijft aan het einde van vers 33 over zijn levensstijl en in 1 Korinthe 9, ik heb een paar weken terug ook uitgebreid en uitgelegd. Paulus, hij legde dingen af, hij had vrijheden en hij heeft die opgegeven als hij mensen kon winnen voor de Heere. En dat schrijft hij hier, hij doet het opdat zij behouden worden, opdat zij nieuw leven zouden hebben. Denk aan het evangelie, denk aan het effect van uw levensstijl, denk aan het effect van uw houding, denk aan het effect van alles wat u doet in feite. Andere mensen merken soms meer dan we denken. En dat is soms verrassend. Ik kan ook verhalen vertellen. Ik heb predikingen hier gegeven en er was geen enkele reactie na de dienst. Geen enkel opmerking. Maanden later iemand brengt die prediking te sprake in de bidstond of de bijbelstudie of bij een andere gelegenheid. Die denkt, oh ja, dat is interessant. Iets is blijven hangen. Joepie, goede zaak. Ja. Maar mensen merken dingen. En laat ons opletten dat wij ook dingen kunnen doorgeven die goed zijn, ook voor het evangelie. En om af te ronden, mijn laatste punt, wees leergierig. Vers 1 van hoofdstuk 11. Wees dan navolgers van mij, zoals ik navolger van Christus ben. Wat wil hij daar zeggen? Volg het voorbeeld van diegenen die Christus volgen. En het is niet dat hij zichzelf wil ophemelen. Absoluut niet. Paulus wist dat hij een zondaar was. Maar hij wist ook in zijn eigen hart dat hij een oprechte volger was van de Heere. En hij durft anderen opriepen, volg mij zoals ik Christus volg. En dat zegt hij verschillende keer.
Ook vroeger in deze brief, 1 Korinthe 4 vers 16, doet hij dezelfde oproep, ook aan de Filippenzen. Filippenzen 3 vers 17, Filippenzen 4 vers 9, wat u gehoord en geleerd of gezien in mij, doe dat. Leer van anderen, leer van hun voorbeeld. Geestelijke groei gebeurt voor een stukje door wat wij van anderen leren. Wat wij in hun leven gezien hebben, hun houding, hun gezindheid of iets wat ze verteld hebben. Vanuit het verleden ook, boeken die geschreven zijn, kunnen ook leerzaam zijn, inspiratie. Nu, we willen van Christus leren, maar ja, Christus, hij is niet meer aanwezig hier op aarde als de Zoon van God. Waar is hij wel aanwezig dan nog op aarde? Wel, door de Heilige Geest die in zijn gemeente woont en leeft, in alle gelovigen. Dus laat ons van hem leren. Laat ons hem volgen, maar we doen dat ook door van andere christenen te leren. Te leren bidden, te leren in de Bijbel, te leren hoe wij ons geloof kunnen delen. Leren om goed te doen voor anderen. De Heere Jezus, hij is Heere. Gestorven voor zondaars, zoals u. Is er iemand hier vanmorgen, u kent de Heere Jezus niet persoonlijk, voor uzelf. Hij roept u nog steeds vandaag, komt tot mij. Beleid uw zonden, geef uw hart aan mij. En ik zal u het leven geven, de ware vrijheid. Nou, ik durf hopen en geloven, vertrouwen de meerderheid van ons hier vanmorgen. We zouden zeggen, de Heere Jezus is mijn redder, mijn verlosser, ik wil hem volgen. Wel mogen de Heere ons helpen dag na dag. Dat te doen in de praktijk, met onze woorden, onze daden, onze gedachten. Ik slaat even terug met vers 31, terug van hoofdstuk 10 hier. Of u dus eet of drinkt of iets anders doet, doe alles tot eer van God. Amen. Laat ons bidden. Heere Jezus, wij danken u voor dit klein gedeelte vanuit uw woord. Vooral de hemelse wijsheid en inzichten die daarin staan. En Heere, wilt u ons een open hart geven voor de inhoud van uw woord, uw openbaring. Heere, help ons om inderdaad tot uw eer te leven in alles. We hebben uw hulp nodig omdat we zwak zijn. Heer, is er iemand in ons midden steeds een vreemde tegenover uw genade? O Heere, wilt u die persoon kronen met uw genade van morgen? De zonden vergeven, een nieuw leven geven. Wij vragen het om Jezus wil en uit genade. Amen.